Lieve vrienden, ik zit hier in het Sportpaleis voor de laatste concerten van Like Me. En ik mag eens vragen aan de kans of ze daar een beetje klaar voor zijn. Camille, het allerlaatste concert van Like Me. Hoe voelt dat voor jou? Het is een beetje onwerkelijk. Gek, maar ook leuk tegelijkertijd. We mogen er nog één keer in vliegen. Ik voel dat een heel mooie manier om dit vijfjarig verhaal ondertussen op echt een knaller manier af te sluiten. Wat was nu voor jou het hoogtepunt? Het hoogtepunt was toch wel het allereerste concert van Like Me in de Lotto Arena. En dat was echt zo'n moment gewoon nooit te vergeten. Dat was echt het begin. Laat jullie horen voor de cast van Like Me. Nooit genoeg, ik ben het zat. Laat me los, laat me gaan, laat me leven. Wat gaan jullie het hardst missen? Ik denk gewoon het samen zijn met mijn beste vrienden. Ik heb echt vrienden voor het leven gemaakt. Echt waar. En ik ga dat heel hard missen om niet meer samen te zingen en te dansen op het podium. Dat wordt echt even afkicken. Ik denk dat ik bij deze show vooral heel hard ga moeten letten dat ik niet vanaf de eerste noot ga huilen. Ik denk dat het op het einde wel een bijzonder gevoel kan zijn of zo. Dat je echt naar elkaar gaat kijken van nog drie nummers, nog twee nummers. Deze is het laatste. De show die is dit weekend. Wat mogen we daarvan verwachten? Ik mag nog niet te veel vertellen over de show, maar ik kan wel al zeggen dat het echt een hartverwarmend concert zal zijn. Veel dansers, veel liedjes, veel show, veel glamour. Dus ik denk dat de mensen zonder stem naar huis gaan. Het is het beste van alle jaren van Like Me in één show gepropt, dus dat gaat een beetje vonken geven. Hey, super tof dat je deze video al bekeken hebt. Als je hem leuk vond, geef hem dan zeker een like. En wil je nu nog meer zien? Check het dan gewoon hier.